up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arkimang, lukumang, idew debaka ng programa view senang saipsa. Telefos mi bijing mabat ala desmang odi day tan senang wispe tang berkopondo ni kiri como wena para wispe tang we barung odi. En natuurlijk we aksi o har istur o nangay pangin want ide tori deftaki en ide mi denanga masara fikas. Parang sa lumiwang may baru ang Swede. Natuurlijk, if you look at programa Manting, bakan na neti, mauktur via an uno YouTube kanaal en ala kijkers vooral via de televisiestations. Pujaso uit may bar de diaspora gemeenschap, wan Swede, mauktur al des ranama. Totaal, ude nanga 1 million ranama. Mecara programa tidego nanga masra rut. Dus Masraret, Tori Deftaki. Natuurlijk. En Sangober Furu. Natuurlijk. Tori deftaki yung marafikas. Omdat je programma puno. Programma puno ne senang saipsa. Dus, uno atu schrijft. Saipsa in senang marafikas. Zij zie den verschuivingen. En je ziet bepaalde mang sabi leggen afvisie. Zij miki bari. Maar, we kan besor afvolk. Faama betak. De man die si betak afesi. Luku fosi dat we op die monopara. We gaan het samen moeten oplossen, Surinamers. Een biggie probleem tapa moment is naar de NDP-regering. Corruptie op corruptie, noem maar op. Corruptie, monela, simone furu. Maar niemand weet, nooit wat mannen sa pamonego. Maakt niet uit. Als je iemand bent van Pro, iemand bent van VHP, iemand bent van NPS, iemand bent van PL, ABOP, noem maar op. Maakt niet uit. Umus bondru kawang. Het grootste probleem op dit moment is de NDP. Dus baranga sa lubiwang. Luko, isya at kalip to. Luko, winsfay drying, amana, wasra naman 2. Daar gaat het bij mij om. Ja. Maar pe asan hinder. En meiyere de sani en bepaalde mangetemificatie moet het ook niet zo laten. Bij mij gaat het, meneer Pakito. Nanga alle respecti. Mi sabi fu uit NIS in 2020. If you know sabi. Ik danga wa hangmak dape. Ligt daar heel volk op. Kies money voor buitenland. Kies money voor strana ondernemers. En mensen die jou hadden ondersteund. Op een gegeven moment ik knap Taiwan hangmak dape da isribi. Alsof dat ibe behoort bewaking dape. Maar geloof me. Next in obedu. En kan de na sap sumanami. Mina aboy sabe fiti na nga de sudat man dape. Ja? Dus dat you e druk een plaatje op alsof dat na you be doing. Ik ken uw agenda. Ik ken uw agenda. Dit is duidelijk een teken van misleiding. Je na aanhang laat zien bij horen vergadering en weg naar Simas Rarut. Ama horon vergadering. Dahil sa sumago, want to masay dri sopi si strati. Ja to? Ja. Dus, nanga want to masay dri sopi. Trama we NDP fraga go dape. Dus, nanga troy bedoel. Dus eigenlijk, zij leggen me uit. Pakito, you nou mislukkeling. Klopt, so, letterlijk. Ibe kari se van activist. Maar zo nou me zie dat you hoort afvolk voor de gek. Dus in principe, amana principe. Libi principe masra rut. Isap moro sana moro tof van die zie. En dit ga ik u ook meegeven, mijn mensen. Ja. Hij mikt maar één ding op een verkiesbare plek op de DNA-lijst van de NDP te gaan. Dat is zijn doel. Ja, no? Dat is nu de vraag of de man voor NDP Shiwa meerwaarde in een man. Dus dat is. Maar dat is de vraag. Saat doe je afvallen. De enige wat hij heeft gedaan, zou ik zeggen. Tekwa hangmat strip na NIS en doe alsof dat amanawa activist. Niks waar. Niks waar. De soort man die zit Thomas Rarut. Absoluut zo een agenda. Voor verrijkingsrevie. Ja, maar je maakt een show, je gaat naar helikopter. Als je zo geweldig was, kon je het geld wat je hebt uitgegeven voor een helikopter en doneren voor een kinderthuis als je gentle was, mijn man. Had je het gedaan. Maar nee, zie je dat je below de bel gewoon bezig bent. Je maakt jezelf belachelijk, meneer. Maar Suma, zij denkt afvallig op stem die zomaar.
Deze man belegt uit, hij gaat voor gerechtigheid. Alla dit hoort dit. Hij zegt, hij gaat het volk helpen. Je volk. Nou, zo je volk? In een klepster van mijn gief van heren, corruptie NDP, corruptie NDP, corruptie NDP. Is hij nu echt vergeten naar schoolse opvang? Is hij echt vergeten Carifesta? Is hij echt vergeten dat er 4 miljard Amerikaanse dollar schuld is gemaakt met bijna 100 zoveel leningen landelijk, wereldwijd, opgenomen? Dat we dikke rente betalen, bijna 12%. Is hij dat vergeten? Ja. Dus ik vraag me af dat je een soort lelijk minoa gebruikt de woord dat jij er maar mislukkeling gebruikt. Mislukkeling. Je bent echt een politieke mislukkeling. Ja. Geloof het. En dan je gaat op podium, dan je gaat leggen dat na away, zo. Dus amai barwansa voor olie dape. Ja. Amai barwansa voor olie dape. Hoe zou bedoel? En hoe zou zij bedoel? Geloof me, ik weet precies wat u daarmee bedoelt. Ik wil één gaan geven. Ik kies wel massa voetak dape, ik kies wel podium voetak dat je niet eens voorbereid was, jongen. Dat is een teken van dat je niet eens weet wat je moest zeggen daar. Zo erg heb je het voor jezelf gemaakt. Maar Sarafikas, Sami vindt erg ook toe. A hier top, kukara top voor NDP dus doen dat hè. Die amataki, de voorzitter, Simons en de rest, wil dat hè. Gedragscode, zogenaamde gedragscode. Maar dan corrigeren man. Wel no, en dan praat men over gedragscode. Meteen. Dus ethiek, dan maakt het over ethiek, je bent binnen de partij. En dan vraag ik me af, Sading, Krotoman, zegt attack Krototok. Ja. Kroto-olie. Sading Kroto-olie maar doen NDP. Sading maar doen NDP. Sading maar doen NDP. Wel no. De man moest man begrijpen als aan dat is toch. En de man tagwa corona nanga nikiri dat is dat doen nanga ne. Dus dat minimum begrijp dat de Kroto-olie samen bedoel de ook die NDP en de mensen doen in Arkato dat die. En dat kan ik niet begrijpen. En daarom dat man kies een podium ebar om een san die de man. En dat je hebt de Hindustani, ze is doen dat bij Pieren TV. Is dat beter alsof dat man doet een geweldig san. Alsof hij een echt geweldig uitspraak heeft gemaakt. En dan kom je na 2 dagen of na een dag, dan wil je verontschuldigen, broer. Dan was je niet bewust bezig op dat moment. Ja? Je bent gewoon daar gegaan voor make one show en probeer voor beledigen van een bepaalde doelgroep in een samenleving. Dat heb je gedaan. Meer heb je niets gedaan. Nee, dat heb je gedaan. En natuurlijk, UNOVA programma is er weet ik senang seipsa, nanga de gasten disi, nanga de mislukkelingen disi. Dat UNOVA vanuit het programma disi, senang seipsa, de man disi, in elkaar niet is one sting. Niet is zo als Steve you gaan je one mislukkeling. Draai akondre, make you go vooruit. You kan make a grap dat die. En daarom, UNO, senang seipsa, we draaien bepaalde torji. En we draaien wat trouwens ook toe, sago in een partij ook toe, dat we meki arki van man het beregeren in een parlement door arki. Triest. Alles duidt nu erop. Eén man. Vernietigt dat heel land. Dat heel land is naar de knoppen gegaan. Ik geef je de stand van zaken weer. Natuurlijk is het niet prettig om aan te horen vandaar dat hij weggaat, maar toen hij aan het woord was, excellentie, luisterde ik wel naar u. Aandachtig luister ik. Ik vind het wel jammer, het volk ziet, u gaat weg. Maar dit is de realiteit, excellentie. Realiteit geef ik u weer. Keiharde feiten. Geef ik. Ik vind het jammer dat u weggaat, begrijpt u? Je hebt geen tijd voor mij, maar is de realiteit. Is de realiteit, excellentie. U hebt pina afvolk. Afvolk no mamoro. En afvolk weri. Hij is weggegaan, de president, excellentie van dit land, is nu weggegaan. Hij kan de realiteit niet aanschouwen. Dus, rest mij niets anders te zeggen, dan gaat u heen in vrede, excellentie. Wij zijn met het volk. Het volk ziet, het volk hoort. Het volk is niet meer dom. We zijn niks in Dubai beland. Pinabai udoro. Pinabai. Odi. Ik ben hier. Jamide. Bedankt. Voorzitter.
Bedankt. Mag ik een hartelijk applaus voor Edward Belfort? Brasa, Yusref Yeshi. Weet je? Kijk, in de politiek Zielig. is het een kwestie van dat je trouw blijft ook aan je partij. Vele mensen begrijpen dat niet. Maar goed, ik parkeer het aan een kant. Misschien aan voor meneer Belfort. Wat erg is, amana meester in de rechten. Amana was koromans toekamang. Waar hij zelf aangeeft toen, in 2020. Ja, hij zei, keiharde waarheid. Dat kan volk pina. Udoro in pina bij. Het zijn eigen woorden voor amang. En vandaag staat hij op de podium van de NDP. En dan is de vraag, meneer Belfort, bent u vergeten dat die vorige regering bij Mapai, de ambtenaren en Aliba Kondre Wamun van tevoren gwe? You know sabi, you forget it? You forget it dat om een paiman de man teki. Voor een gezondheidszorg. En het kon niet betaald worden. Bent u dat vergeten? Dat de politie die wagenapparaat nog bij de moro en die de aan de. Bent u dat vergeten? Maar u staat op de podium van de NDP. U maakt uzelf belachelijk. Erger dan een kind. Dit soort man is Thomas Rarut. Ja. Luku de man die dat je vraagt je schrijft af. Sana de man niveau en sa de man bereik in de politiek. Ik vraag me alleen af. Ik vraag me af. Sa na adenki van man kugo na tapa podium. Ik mi arka man. Dus ik kwam bijna maar mijn laka sana uit. Dan mi botan oso rustig. Want jullie de 100% toch? Dan hou je mond stijf dicht. Maar in ego dat betekent al die jaren. Zij bij kles, je weet leg uit tapa podium en in het parlement. Tegen NDP. Dat je horen volk voor de gek. Precies. Al die tijd, je bent gewoon, no, je ziet dat je goji, lek van pakito go, eigen belang. Dus no, mikatak, jij bent eigenlijk ook een mislukkeling. Ik goji, je schreef, je go schreef die afvolk, principeloos in abasanati, je graaft toch, eigenlijk min makari meneer Belfort. Isabi toch, aan meneer ik wil je. Isabi toch, meneer ina meneer moro. Fikas lekker, ja, minister aan de wan, dat ook toe wil je. No, you know, gewoon stratimang en in dat principe. Want if you, al die jaren, je maakt bari naar parlement, van president en pina volk, dat je het was schriftpodium en leg uit dat je mijabaka. Dus, als dan ik op boena NDP, dat moet je maar begrijpen. Dus, Loko Masra Rut, is niet dat ik een natrap maar ik breng hem ter herinnering. Dat is zeker. Die allemaal bij de Juspol minister. Ja. Juspol minister, krantis ref allemaal bij uit de Igisaka. Ja. Nanga Russie, allemaal bij krantis. Ja. Nanga Sirene wagi allemaal bij liever exi. Ja. Brada, dat bij de niveau. Ja. En tidena de, u roko zodanig tap NDP en soort de matak de man fout. Ja. En die knapt op de man sem, tap de man podium. Nee, je bari. Is below the bell. Letterlijk laag niveau. Ja. Maar Masra Rut. En daarom was Afrikaans, weet dat een programma die zie, neem ook toe senang seipsa. Ja. Daarom unu, ik cari san no konjuno, luku seipsa in senang. We draaien san senang seipsa no, na de man sabe meki bari fosi, dat we luku van mag veranderen. En dit is nou probleem in senang. Wat eigenlijk in elkaar rekent te bepalen mamora. No, schrijf man. Ja toch? Schrijf in elkaar rekent op de man. Of je moest vragen, schrijf af dat if je stemt op de man die zegt, zot belang, de man die zich ook dien in het parlement. Dat is niet. Dat na hersani. Ja toch? Ja, terwijl als een man die zie, toen de tijd gedragscode, mevrouw gedragscode, bij de parlementsvoorzitter. Ja. Sembal voor dit bij John Pobe Bari, die alinis plafond bij Oppo, van dat jongen, anabu. Ja. Wat is dit nou? Voorzitter, je boygi. Ja. Ja. Dat zie je wat politiek met bepaalde mensen in dit land doet, meneer. Ja, dat je ziet. Maar goed, Brasa Lobiwang, je mag me ka oordeel schrijven. En vooral de kijkers zijn lukken op televisie. Begrijp, zo zei de man is wat chara kondrego. A regeren die snop kiezen makkelijk. En ook kiezen iemand dimblad.
Lek 2010 die NDB kiseng iwan dimlat nga 1 miljard Amerikan dollar in een centrale bank. Ja. En de regering is kiezen letterlijk van dimlat 4 miljard. nog een next 4 miljard schuld. Zo. Na een importdekking voor 3 weken. 3 weken, ja. Ja. 3 weken. Laat dat duidelijk zijn, mensen. Ja. En dat ze vandaag allemaal ready staan in de rij om het land over te nemen, dan moet u zelf afvragen, ja. Fuduko het sam. De ma wan change systeem. Zo'n systeem de ma wan change. Maar met is het systeem niet change. Huh? Daarom wil ik een film no. Sabi sa die de baba vergadering. Het Aha. systeem dat de man vergaderen. Oké, dat is ook de Correct. Luca. Dat kan ook Luca veel. Sa lobby wan. Yeshi, herdi de mij hori, de mij. Dus me vraag mezelf af, Masra Rut. Is dit politiek in Suriname? Natuurlijk, wat je happening hoort erbij. Ja. Maar niet op. Bijna, mina samen tegen. Brangasa, je moest maar begrijpen. Tak tramai o mesane dula is chinegre da aher top voor NDP's dong dape. Ala de kronto olisa pakito kar dapes dong dape tu. Ja. Daar kijken ze. Ja. Alsof er niks aan de hand is. Dit is En dat dan goed. praat men in de partij. We gaan met gedragscode Ja. komen. We gaan met ethiek komen. Ja. We gaan met waarden komen. Ja. We gaan met normen komen. Ja. Is dit het, mevrouw? Ja. Is dit het? Ja. Ja. Dan wilt u president worden van dit land? Ja. Masra Rut. Na jongeren je voedt zo op. Opvoeding voor jongeren. Nog Is er die? bij jongeren sa moest char aan toekomst. Ja. Voor akondre dis gomoro fara. Moest ontwikkelen akondre dis gomoro fara. Ja. Dan laat u het toe en dan zit u daar nog te kijken. En te genieten. En te genieten alsof Ja. het normaal is. Ja. Ja. En dan wordt er de buitenwereld en luku. En jongen kon naar de regering. Jongen kon naar de regering. Dat iemand kon je regeren bij. Ja. Maar Brangasa. maar dit was het toen. Dit was het. Je de mij begon dansen. Maar ze gaan belop dat was niet. Ja. Dat tegen go dansen. Dat de ga zo dat die vermoeden voor dit. Aha. Want dat niks nog veranderen. Precies. Isabi, en dat heeft sa de jongeren na schreef sani, na schreef politiek, na schreef systeem, hoe want baka voor naar de regering, voor op de bidje fesa, de dansie die zie, dat jij jongeren kom, dat de jine wat pretinjang, dan op je sof, dat ik ba, dat nou uitwisseling. Ik zag ook nog een clip ergens, laatst meneer Masra Rut. Ja. Ik vond het schandalig dat ze zelf niet eens toilet konden organiseren voor de mensen daar. Ja. Huh? Ja. Ik zag mensen gewoon dat wat kan je free relax of dat niks no de dat Ja, nou een precies. tralocatie dat Bishatori. Isabi, het is schandalig. Ja. Ja. Als u aan deze basic dingetjes niet kan voorbereiden en werken, Ja. is al een teken van een niveau van partij. Ja. Ja. Zijn een niveau van partij. En dan no van misschien dansen dat hij naar het top is dan. Ja. Mina vertrouwen no af de man dat pe moro. Ja. Mi beshi want to score man dat pe. Mi berikata kan de man dat bekan betika wasa mata pa niveau die si masrare. Nihil, nada, noti, niets. En niemand corrigeert, hè? En niemand corrigeert. Nee, nou maar niet corrigeert. Next. Bradangasa lobby wang. U moet één ding vasthouden. Dat die futiri wang kondre ano jompo teki. Nee. Je moest maar take je verantwoordelijkheid. Je moest maar gaan onderhandelen om een soort organisatie. Vakbewegingen, je moest abakayu. En natuurlijk, je ziet de man die ziet dat de mij actie is revitak jong. Va adu a regering die is al lukt de man tak a volk nog was strati. De enigste pakito, en hij gaat het vandaag hier duidelijk zeggen. A heersan bij de was zetten voor jullie mami man. Je denkt dat uno besabi. We hadden het door, maar dit was een setup van u. En tide, je knapt dat papoeden voor de man. Alsof niks op sa, je no se ebro doet tide na ding. Ja, ja. Maar dan sa lobby wang. U moet met vergrootglas kijken.
Het gaat om op een gegeven moment een belang voor Akondre die bakka 25 mei. Allemaal op zo wang sani sa de man dat doen. Voor hun is hoe kunnen ze een optie creëren voor Harwan pipeline de Masarut. Ja. Voor a blok 58. Gomit na Oser. Ja. Dat de man kan tappen een kraan op een gegeven moment, toch? Ja. Dat de man kan bij moro helikopter. Ja. En mooie dure huizen allemaal op Noord. Want de hele top van de NDP woont op Noord. En laten die kleine mensen, de minder opgeleide mensen in de ghetto-gebieden, laten ze vierkant. 10 jaar zaten ze daar, Maslarut. Ja. 10 jaar, niet in 10 jaar hebben ze daar gezeten. Ja. Wat hebben ze toen gedaan voor de mensen daar? Maar Een stukje grond konden ze qua conversie niet voorbereiden voor ze. Een stukje zekerheid geven. ja, maar daarom was Afrikaans. Want ik eerlijk, met Takangades maar dat ook toe. En ano, dit is maar voor 10 jaar geleden. Alla de man die dat beno, naar de gebieden zei Karko. De man was skoro. Na skoro mano. Dus de man in een god dape pakito, meneer bel voor adres. O god dape go leg de man bepaalde zaak uit. De man serie go terug pakatageren, no. Dat hij betak toen. En dat hij bij doet toen, dus uno gaat scoren, we gebruiken staan. Dus aparte dat hij, aparte bedrag, no mag go dat is receive, want je doet niks. Dus maar is doen, dat hij mij tak hier, no, deze mensen, je kan go. We moest go naar een partij, sa het ontwikkeling. We moest go naar een partij, sa een organisatie, zo dansie nyam mek brisiri. Drink sopie aan de sanat, nee, je go naar een partij. Sa etja ontwikkeling is sapim go. Aso masarmika. Zo de Masarut. Maar mi fos mi go moro fara. Mi abwang wan foto. Ja, tuurlijk. Is de no? 25 februari. Ja. Mevrouw gedragscode. Ja. Hij tak wan sandape. En zegt van, laatste kans om anders te doen. Soort anders. Dus, ik vraag mezelf, Soort anders. Zo to anders you want do baka. Zo to anders. Ja, soort anders. 10 jaar bij de Amrapasi voor een nationale assemblee. Ja. Zij doe. Dat ben nou wet je make je wet. Voor zorg ervoor dat ik kondre I go naar een juiste richting. Maar je broko wet dat pe. Je op een linies plafond. Je hoefdraad. En hoe sabi je? Je zegt ze niet, maar je moet ze ook wel eens zeggen, mevrouw Gedragscode. Dat u al een hoefdraad 1 already heeft, een hoefdraad 2 already heeft, een hoefdraad 3. Maar geen hoefdraad 1 te gaan halen. Is dat die? En aan OM terug te leveren, aan justitie te zeggen van we hebben hem gevonden. Want u weet precies wat hij heeft uitgehaald. U weet het beter dan ieder in Suriname. En ze weet ook maar u beter maakt waar de hij is. mond niet open. Ze weet ook beter waar die man is. En ze weten het waar hij is, Masran. Lek van Welen Bouters, Ja. toch? Dat de vinning. Dat was een pabede. Dat is sapade. Ja. Dat wel, Ja. go zoeken. Ja. En Charen kon gisrana. Dat zou ik zeggen, ik stem ook voor de NDP. Ja. Dat stem ik ook voor de NDP. Ja. Ja. Maar jullie gaan het niet doen. Nee. Jullie gaan het niet doen. Maar jullie willen wel in de regering komen. Wel, blijf rustig aan de kantlijn wachten. Ja. En meka regering die go doro naar een boomroko. Sa moest pot go doro. Nou, hier nou. Als je meneer Bouter ze met taki. Hoe conducang. Sa yo conduce. Yo kon lerdes ma. Want sa misipa. A start view. Na ozeer. Tramai kan een helikopter. Dus dat de mouse horen nu. Hoe het moet. Tramai ko dat ik ben weer hier. Tramai het daar staat podium. En de straat wat ik doen. Wat ontwikkeling. Kon leg me uit. Kon leg een volk uit. Dat jere nog. Temi kom. Maar een brandstof o drop. Subsidie ook weer. Of zou je doen. De straat in kon leg uit. Wat oelijkse rammen. Une arki de straat moro. We willen weten. Wat ga je doen? Wat ga je voor het volk doen? Ga je het volk weer voor de gek houden? De sana die. Une verstaan de onder die dat die. We willen weten. San yo doe. En ina ben. Dat is op zeker. Lex fai takje masara. En mijn herhaling ook toe gidesma. Ja. Dat subsidies bouw af. Dat waterstroom internet. Ja. Ik wil zien welke politieke partij er terug gaat draaien. Ik wil zien. Ja. Omdat ze bliksemsgoed weten, Masarut. Ja. Dat als staatshuishouding ook kiesbiggie probleem. Tuurlijk. Maar ze gaan het niet aan u zeggen. Nee. Ze gaan het niet aan u zeggen. Nee.
dat a brandstofgovernment take, we moest recover, Ja. omdat er veel gesubsidieerd wordt en wereldmarktprijs in kan subsidiëren olie. Ja. Ik wil zien welke politieke partij het wel gaat voor u zeggen van ik ga het weghalen. Ja. Miwansjeng masrare. Ja. Geen enkel gaat het doen. Geen enkel u mag het weten van mij. Ja. Ja. Na meer takken die de fikash kunnen laten takken. I know doing. Omdat ze het weten, omdat ze heel goed weten ook Bradangasa, dat dat niet meer kan. Nee. Want het chara economie kongba. Dat meneer Misika was zelf in het programma van meneer, hoe heet hij weer? Die soort molligman, adikman van meneer Baka. Vergeet maar niet, jongens. Limbo, ja, toch? Adikman. Atega maar in mijn programma, wij hebben het niet gedaan, maar de regering is doing. Dat hij het zelf toegeeft, is een teken van hoe dubbel agenda en hoe dubbelzinnig deze mensen allemaal zijn. Ja. Na slip op de tong, omdat allemaal sap tapet in het tonton boom boom, dat na waarheid, na realiteitsproces vindt plaats daarbij. Maar ano be mang moro da sang wadoro se yete mofo. Ja, maar wat ik ook toe dat mino ma, te mi ko na regering mino poren toe. Ama bag ame direct, ama Dus, ik ga die weg. Bradanga sa lobby wang. Ano man? Jutai bere. Ja. En wie sabi ook toe dat er momenten zijn geweest waar u misschien brandstof niet kon tanken in uw auto, brood niet op tafel kon zetten, kinderen niet op tijd busgeld hadden om naar school te gaan. Wij weten het, wij. Of mifikash kunnen laten sabi. Ja. Maar het was nodig, mijn mensen. Die hebben lenen dat we voor 4 miljard en dat de schuldeisers daar met 13-14% daar te popelen om dus hun rente terug te verdienen en aflossingen te betalen. Dan sta je voor grote verrassing. Maar dat is de president. Het teken verantwoordelijkheid. Hij is donanga de mij onderhandel naar de bereik van compromis om op lange termijn toch te af te gaan lossen. Dat we ongeveer bijna 1 miljard al hebben afgelost, is een teken van performance, Bradangasa. Is een teken van performance. Dat IMF die na die, het tegen unu, dat jongen, unu door een single digit. Ja. Wil al zeggen dat ook mopok bijna. Horis van Bradangasa, lobbywang, het is nog een beetje 25 mei na likjassen om de bocht met taking. Zorg ervoor dat u voor een partij gaat. Bij u sabi dat uw zekerheid die Tamara garandeert. Kies voor een partij die vooruitstrevend is. En ik zeg het nadrukkelijk. Kies voor een partij die vooruitstrevend is. Dat moet je zeggen. Brasa, lobbywang. We sluiten het programma, Micha Bigimange Dorokba. Mijn boodschap na, die alles ranaman, zorg ervoor dat u hoorserana krijgt. Ik zie nog steeds petflessen op straten hier en daar gegooid, ook in Goort en kanalen. Me beetje no doing. Kohor serana krijgt. Me baru wangrantang. Dis na vikash. Ja, Basrak Vikas. Die breed dat met belangrijk idee. Maar natuurlijk, het programma moest tapu, want abiyima, ik zei dat abiyima dorpba, maar de tijd dorpba, tapu. Mi, brotherhood, itakang tak jere no. Hebi pje zo na konde ete, maar regering die si het doet best voor alasan voor schuitbaka. Natuurlijk, jullie seramang, je moet je best ook in Morocco. En wat je kan doen, je hebt also, jawab si jari, de pranwasani, na dat akan yebi, figop si Morocco para in alibi. Beta ku grantangi, het doet een tralis baka. You know